Hier begon het allemaal mee. Ik vond deze hier op zolder en in het begin wist ik niet wat het betekende. Maar na een tijdje kwam ik er dus achter dat dit het logo is van de 1st British Airborne Division. De groep soldaten die in 1944 vocht tijdens de Slag om Arnhem. Online vond ik een oud krantenartikel hierover. Een week na de luchtlanding werd de evacuatie van alle burgers gelast. De bevolking verkeerde in die dagen in een paniekstemming. Toen iedereen was gevlucht en geëvacueerd, met achterlating van bijna alle bezittingen, werd de stad verbeurd verklaard. Maar wie waren deze mensen en wat is er met hun gebeurd? Ik wilde er meer over weten, dus ik ging op onderzoek uit en ik wil je graag laten zien hoe dat ging. Ik kwam al snel meer te weten over deze historische gebeurtenis. De Slag om Arnhem was een militaire actie van de geallieerden om de Duitse bezetters snel uit het gebied te jagen. Maar het plan mislukte. De stad werd verwoest en er vielen duizenden doden. Naast de meer dan 3000 Duitse, Poolse en Britse soldaten waren er ook 1000 burgerslachtoffers. En diegenen die het oorlogsgeweld overleefden, moesten schuilen en vluchten. Het moet een verschrikkelijke tijd zijn geweest. Maar wat betekent het voor de mensen die het hebben meegemaakt? Ik besloot op zoek te gaan naar mensen die de Slag om Arnhem van dichtbij hebben meegemaakt en hen te vragen naar hun herinneringen. Dit heet Oral History. Oral History is een interviewtechniek waarmee je onderzoek kunt doen naar het verleden. Je vraagt mensen naar hun herinneringen aan vroeger en neemt die op, zodat het bewaard wordt voor later. Kelder ingedoken en toen waren we zeggen, nou ja, deze kelder is veilig. Eigenlijk schrijf je dus zelf ook geschiedenis. Oral history gaat altijd over persoonlijke herinneringen. Dus over dingen die de verteller zelf heeft meegemaakt. Met oral history leerde ik verhalen kennen die niet in de geschiedenisboeken of archieven staan. Zo leer je de menselijke kant van de geschiedenis kennen. Kijk maar eens naar dit interviewfragment. Toen is mijn grootvader om het huis heen gelopen, naar de voorkant van het huis. En toen keek hij naar het westen en toen zag hij bij Wolfezen duizenden parachutes neerkomen. En toen zei hij, jongens, het wordt oorlog, want de Engelsen zijn hier geland en die komen ons bevrijden. Maar het wordt wel oorlog. Maar het was een prachtig gezicht, al die kleuren. Ik heb dat samen met open mond staan kijken. Maar het was net alsof er een hele wolk met bloed... Prachtig toch, dat dit kan? Ik ontdekte dat het vastleggen van dit soort verhalen niet alleen heel erg mooi, maar ook meteen heel nuttig en belangrijk is. Oral history kan namelijk veel verschillende soorten verhalen naar boven brengen. Daardoor krijg je een completer beeld van wat er gebeurd is en krijgen meer mensen letterlijk en figuurlijk een stem. En omdat we de verhalen vastleggen met geluid en soms met video, blijven ze bewaard. Oral histories zijn het archief van de toekomst. In de volgende filmpjes laat ik je zien hoe je zelf een oral history interview kunt doen.